is heel druk. Het is echt heel druk. Iedereen die wil naar het strand, maar niemand die wil lopen. Dus ze moeten helaas een auto hier zetten. En dan is het wel een stukje 15 minuten lopen, want daar is het gewoon helemaal vol. En wat is jouw inschatting als je kijkt naar corona en drukte? Vind je het verantwoord? Nee, eigenlijk niet. Eigenlijk niet, want het is gewoon echt veel te druk. Het is gewoon echt heel druk. Nou, van de week toen ik in de gaten hier dat het stukken warme dagen worden zo, toen zei ik al, nou, let bevreed even lekker naar Makum gaan. En had ik nou even twijfelen, want ja, je weet er vanzelfs wel dat je hier in de drukte te wonen komen. Ja, dat klopt, maar ik ben hier wel vaker geweest vorige week in Vreetek en toen merkte ik voor mezelf, het is wel druk, maar op zich die eurometer kan die wel prima onderhouden als we bij de meesten uit de buurt bij Blues lezen. En als mij die eigen vat best, ja, best altijd bij, dus als ik maar bij de oren bij blijf, vind ik het wel best. Nou, de berichten zijn verschrikkelijk mooi. Maar hier is ook iets van, er moet maar even wat verkoeling op zitten. Dus we hebben besloten om in de Makum te gaan. Maar toen wij hier vanmorgen kwamen, hier was even iets van, dan moeten we dat wat doen. Die is verschrikkelijk druk. Dus we hebben nog even overwogen om weer om te gaan. Maar gelukkig hebben we het erop zetten, want er is genoeg plak nog. Hier bij de Grote Wielen is ik blauwalg. En we hebben 50 zwemlocaties in Friesland die we in de gaten houden. En nou, op dit moment zijn er 12 van mooie blauwalg. Dat zijn de allereerste brekken. En hier dus bij de Grote Wielen. Nou, je kan er maag- en darmklachten van krijgen, huiduitslag. En, nou ja, het is net gezond, maar het is een bacterie tegen alg en daar kun je goed ziek van worden. En hoe kan het publiek dan weten dat ze hier net zwemmen mogen? Nou, dan kun je op de website van www.zwemwater.nl. Daar staan alle 50 locaties op en daar staat precies bij waar de overschrijdingen binnen of waar het veilig is. Nou, we hebben het goed verdeeld. Je ziet, nou zitten er 250 in. Die mogen er in tot 12 uur. Nou, en dan geven we die boodschappenmeiders en dan jelven in. Dan komt de volgende ploeg, weer 250. En die mogen dan tot 3 uur en dan jelven 4 uur, dan komt er weer 250. Wist niet meer dat je hem reserveren moest? Ja, dat wisten wij. Ja, dat ben we al gewend. Dat is in het begin zo regeld. En het is piece of cake. Het is zo makkelijk als wat. En Jason, hoe lekker is het om dit warme waar in het water te springen? Leuk. En het is heel koud, maar het maakt niks uit, want het is warm waar.